Pas op het eind van de 50er jaren goof het vuil Sporelu in Zusteren, want het rangeerterrein was nog volop in bedrijf. Alle kolentreins van de mine die worden in Zusteren gerangeerd. En jongen, die Sporelu, dat waren vuil richtige Hollanders. En dat gaf wel eens taalproblemen, als die neven een familie van zuiver zusters ras komen te wonen. Dat bleek wel uit dit vertelselke. Wauwelbad deeg zijn naam alle eer aan. Dat wauwelde een mens gater in de zak, of anders gezag, dat hou de mond gegruffeld op een eindje voet. Op een goeie dag hadden ze nu nabers gekregen, richtige Hollanders, rechtstreeks uit Amsterdam. Nu was Wauwelbad niet alleen een wauweltaal, nee, het was ook nog zo nieuwsgierig als te pas. Het had wel een paar dagen op een loer gelegen, om eens met die nu naberse te kunnen klasjeneren en om ze het hummen van het lief te vragen. En door wens, daar wordt de kans toch. De Hollese madame die was op een middag aan de straat het stupje aan het schrobben. Bad snapte zich gauw de potsdeuk en het putje koperpots en ging kwansuus het koperpotsen van de voordeur. Het eestjes, of wend het de nu naberse toevallig zo en het zag. Een goede middag, Anne, hebt u zich al gaat gewoond in Zusteren? De schrobbende Hollese madame die kreeg geen kans om antwoord te geven, want Bad zat het putje koperpots op het stupje, veegde de hanger de scholk af, kruisde de armen overeen en brandde los. Nou, ik ben blij dat we nieuwe nabers gekregen hebben, want die vorige daar, och, dat waren het daar had ik mijn tuit vol van. Dat waren van die richtige stansberen, hè. Och, vooral dat Vromes, die had het hoog in, die liep nevens de schoenen, en als je die in Bessem in de baam stak, keerde zie je de ganse straat, hè. Maar ik liet me niet door die grootse pin zomaar iets in de kleren naaien, want die hadden niks op rubben. En hier, als het erop aankwam, liet ze zich voor een cent een breem door de boom trekken. En zwegelen kon die tooi, zwegelen. En ik heb toch al zo'n hekel aan die kletswijver. Och, wat kon die zwegelen. En moet u horen, en dan die keel van haar. Och, dat was zo'n uitgehikte, hè. Zo'n richtig forte, zo'n ongebeide, maar hij liet zich wel als schotelsplak gebruiken, want zij had de box aan, maar op een gegeven moment sloeg hij de pin erin en is hij aan de drank geraakt en lag hij de ganse dag in de café, hier bij ons neven, en elke dag had hij hem om. 's Middags was hij al zo zat als een schub. Maar toen kreeg hij dan evenveel aan het lijf. Slagmeesie kwam hij thuis met een stuk in. En dan waren ze zich aan het busselen en aan het baljoenen, dat het dak zich luchtte. Ja, en op een avond, toen hij weer zat was als een schub, toen heeft hij alles vermeubeld. Het hele huis was verkasseroend, hè. Ja, afhang. En toen hij ram op een hond was, is hij afgehouden en zijn ze uiteen gegaan. En toen was ze moorzelig alleen. En toen is ze naar haar moeder getrokken, hè. Ja, die woont hoger op in de straat. Ja, dat is zo'n kleine kroddel, zo'n nijpetaatje, hè. Och, die heeft gezicht als een amezeik. Oh, met van die pemelen langs de kop. En ze heeft altijd pupsen in de ogen en deks in een wekenscheet. Bah, dat is een luizenpongel, hè. Soms moet u horen, soms zit ze naast me in de kerk en dan ruik je van onder en van boven wat ze heeft gegeten. Bah, ze zit een hele tijd te rupsen en ze rijdt er soms ook nog eentje stilletjes af. Ja, u weet wel, zo die op de sloffen gaan, hè, u weet dat wel. En dan rijd ik mij zo op dat rozenkrans me uit de vinger valt. Bah. Ja, mijn man koop, zegt u op zich Hollands, hè, die trekt zich zo'n dingen erg aan, maar ik heb hem gezegd, daar moet je je niet zo over oprichten, hè. Koop, dat is mijn man, hè. Die werkt ook op het spoor. Hij is zijn huiswachter, hè. Hij moet het spoorbreer open en toedoen, hè.
hij maakt van alles mee. Gisteren was een vrouw voor het breer van de fiets afgestapt en toen was haar in een hozenbindel afgezakt. Maar dat was geen echte hozenbindel. Nee, dat was een inmaakslits. En toen heeft Koop geroepen, madame, er gaat u een glas pruimen op. Ja, haha, met Koop, daar kun je lachen, hè. Ja, luister, het is niet om te stuiten, maar hij is een goeie bluts. Ja, hij heeft wel geen rustende prei, ja. In zijn vrije tijd is hij aldaags op het goedje aan het visteren hullen. Nou ja, och, die viool zich gaat bijeen, vooral op zijn duivenspijkert, hè. Ja, hij ligt ook immer de mozem te woven. Hij is nu mijmerten en kroosel aan het plukken. Als u ze lust, dan kunt u een tuit krijgen en dat ratelde maar door. Het stond nu in de richtige wandstand. Eén been gaat naar voren en het ander stevig gestiep onder alles wat het in zijn leven moest meedragen. En dat wordt niet minder. Zeg, en nu moet u toch eens even horen. Ja, het is niet om het eens of het ander, maar die keel van de café hier neven ons, dat is een lege beer. Ja, die is al heel lang van zijn vrouw af en die zit nu al zijn leven achter anderen aan. Och, dat is een hitsige, die noemen ze niet voor niks loopslijken. Ja, hij zegt altijd, vrouwlui, dat zijn jus aardappelen. Als je ze uitdoet, vallen ze immer tegen. Ja, en zuipen kan die keel. Hij heeft zo'n richtige zuipnaas. Jummig, die heeft een kuit aan zijn gevel hangen. En luister, hij ligt ook altijd over de heg te loeren. Als ik de was aan het ophangen ben, en dan kijkt hij mij de benen van het lijf. Hè. Och, dat is een lege patroon. Gisteren stond ik op een leier in de gaard, pruimen te plukken, en toen stond hij opeens onder me, en toen zei hij met dat luipetige gezicht, ik zal je de leier vasthouden. En toen stond hij stiekem naar mijn boom te loeren, en toen heb ik me zo opgereegd, dat ik hem de volplukmand op zijn kop heb gesmeten. Ja, jummig, en toen was wat uit. Die onnet, die is met een gescheldstok in Evens gekomen, dat vertel ik u. Die heeft zich een tuit gereten. Ja, Koop heeft zich daar erg over opgereten, maar ik heb gezegd, daar moet je niet heer geberen. Zeg, nou luister eens, als u zin hebt in een lekkere tas koffie, dan komt u maar eens in. Ik zet een goede tas en geen pens en daar en Wauwelbed remde af. Want op dat moment wordt de kat op het stupje gesprongen en hou het putje koperpots omgestoten. Onderwijl Bet de kat wegjoog, maakte de Hollese madame dat ze binnenkwam. Wie Bet zich omdraaide om weer te gaan met zijn relaas, was ze verdwenen. Giftig pakte Bet zijn potsklommelen bijeen en grauwelde, zo'n kaal Hollese kak, madame. Nee, de mens nog niet een zoetkalle.